Goedemorgen. Welkom hier van de Oud, onze godsdienst. Ik zei van de Oud zijn we zijn, maar net zoals ja's, en dat merkt het plus beter. En ik zei zu dem einen de buiten, ik zei, wanneer hij zich hier een beetje vragen, dat daar weer ganz verval einem van ons. En zo, some von jullie worden sich fragen en some von jullie feilen sich tschüssig, aber wir sind alle top in einen Gottesdienst. So, wenn wir uns die viele nicht lassen, wo wir einmal in Sehen wahrnehmen, Gott chant uns, und you know, das ist wirklich ein lang, wo der Timer sich von der, wo dem Handel ist, kriegt gepost, hier kriegt nehmen. Und wo ich denke, da ist, manchmal kommst du oder ich, wir kommen in eine fremde Stadt, wir sind unbekannt, wir kennen die Menschen nicht, und dann bist du ein bisschen warst, und dann wirst du immer an, oh, das fällt sich hier überhaupt ein bisschen bekannt. Oder, nee, ich sage bekannt, und das fällt sich hier tüssig. Das will ich wohl sagen. Und so dann wundern wir manchmal, oder du kommst zu der nächsten Stadt, und die kostet von ersten Moment an, wo du da bist, kostet viele, dass hier fällt sich bloß ab ernst nicht tüssig. Habe ich mal über gedacht, weißt du, von was ich rede? Ja, wohin fällt sich das so? Bloß wenn wir Menschen sind, oder ist aber immer noch was tiefer denn dort? Weil ich meine, die viele, die spielen eine große Rolle in uns Leben, und manchmal worden sie viele uns, ja, viele geben, was nicht Wahrheit sind. Ein Dort. Wenn wir von der uns und Gott sein Wort nähern lassen, ich glaube, Gott hat was für uns, und aber ja, wir dort übergehen, werden wir uns hauptsächlich zum Beten. Herr Jesus, ich danke dir von dir für diese Alleinheit. Ich danke dir von dir, dass wir hier können, dass wir top sind. Und ich danke dir für die vielen Jahre, was wir von dir hier mit uns top haben. Ich weiß, Herr, dass wenn wir an den Gottesdienst denken, dann sind es keine Jahre. Wir sind alle deine Kinder. Und ich danke dir von dir, dass die goldene Alleinheit hier ist, wenn wir Lied von wieder auf und dich bieten können, top sein. Dass wir sind alles Geschwister, wir sind alles eine Familie. Und Herr, da danke ich dir für. Ich danke dir, Herr, dass du uns auf das Weise sehen hast. Dass wir können immer wieder in dein Wort gehen. Und dass wir können immer wieder was lernen davon. Und ich bete, Herr, wirst du von dir wahr zu uns reden. Ich bete für, dass du mich willst helfen, Herr. Dass ich können bloß uns in Ruhe hier sein, durch was du kannst reden. Dass ich nicht bringen würde im Stich stehen. Herr, wirst du uns unsere Augen wieder aufmachen. Was ist das, was dein Wort redet? Was ist das, was du uns was lehren? Herr, mochten wir alle een open hart haben, dass du kannst zu uns reden, dass du uns kannst segnen, und dass wir würden gerne in der Speise haben von dir für unsere Seele hier. Was dein Frieden lässt über uns sein, was deine Gnade über uns haben, durch diese Stunde, auch durch uns Wiederport von uns Leben. In Jesus' Namen. Amen. Wir wollen uns von dir nähern lassen. Und nicht bloß ein Wort, aber das ist vielleicht, ja, ich habe basically aus ein Wort überdeelt. Aber du hast was im Neuen Testament, in Paulus in der Brief, finden wir das in etliche verschiedene Städte. Aber wenn wir mal, wenn ihr wollen, blättern, auf Philipper, das erste Kapitel, das wo wir das einmal finden, wir finden das auf ein paar mehr Städte. Wir waren ein bisschen Hand und Träger, aber wir wollen uns ein bisschen von der an Philipper holen. Het Brief wie veel wird es. En de latere tijd heb ik een beetje bijna gestudeerd. En dan, wanneer je een beetje studeert hebt, dan was het bij mij eerst nog een schoof meer. Maar in 27e vers, daar ving je dat is een lange vers, maar die zegt steht, die vangt steht aan, wandelt nur würdig dem Evangelium Christi. So ik nam het thema van deze was der würdige Wandel. So wat meint het woord würdig? Ik weet niet wie, maar als ik op was, dat het woord veel gebruikt heb. Op Engels wordt het woord zeggen worthy. Aber manchmal gesagt, ja, is het niet würdig. Hij is niet würdig te doen. In andere woorden, hij heeft niet wat gebruikt heeft. Oder hij is niet zoals het zal zijn. En zo hier is dat
roept ons tot toe, wandelt nur würdig dem Evangelium Christi. En onder wie wanneer du ons in Christ bekend is, dan wandelt ze dat. En zo, wie worden nog een paar meer, want je wel blijft in Kolosse, het eerste kapitel, vers 10. Daarvoor zegt es dit, dass ihr wandelt würdig dem Herrn, krijgt dezelfde wieder. Zu allem Gefallen und fruchtbar seid und so weiter. En de eerste Thessalonicher 2, vers 12, zegt es dit, wo Paulus die End hij heeft enteleerd, de vers 4 sagt, wo hij enteleerd heeft, en im 12. Vers sagt und bezeugt haben, dass ihr wandeln sollet würdig vor Gott, der euch berufen hat zu seinem Reich und zu seiner Herrlichkeit. Wat is würdig? Kennen du en ik ons voor jou, zullen we ons voor jou wandelen, du en ik, würdig voor God? Wat is würdig zijn? We hebben Philipper, het eerste kapitel, bij dem Vers, weet wel, de 27e Vers, dat is ons tekst van jou. Wandelt nur würdig dem Evangelium Christi, auf das, ob ich komme und sehe euch oder abwesend von euch höre. Und hier ist so bitte die Antwort zu der Frau, was ist würdig? Paulus sagt, wandelt würdig an dem Evangelium von Christi. Wann ich wo komme, oder wann ich auch nicht komme, dann will ich das sein, oder das soll bei uns sein, das ist, dass ihr steht in einem Geist und einer Seele und samt uns kämpft für den Glauben des Evangeliums. Was meint würdig? Was ist das? Paulus sagt, dat zij zullen würdig wandelen, dat wanneer hij wat komen, dat hij het wat treffen, dat zij stonen en een geest en in een ziel. Stehst du voor jou met de broeder aan die ziet, oder de zuster aan die ziet, stehst du met die in een geest? Hast mal even gedacht? Bist du in een ziel, in einem Sinn? Kan ik je vertellen wat deze vrouw staat? Wat is de onderscheid wanneer ik en du eines Geistes sind, dat we in een geest stonen, oder wanneer du en ik in einem Sinn sind? Dan wil ik je danken. Wat is de onderscheid? Okay, de antwoord hier ist dann dit. En ein Geist, dann sind wir im Glaube eint. En ein Sinn, dann sind wir im Titel haben über einen Sinn. Wird mir Gedanken. Was ist der Unterschied von eines Geistes oder von ein Sinn zu sein? Okay, that's fijn antwoord. Dan hebben we ons wat even niet uitgedacht. Dat kan ook zijn dat durft niet wat ons uitgedacht zijn. Dat kan ook zelfs wat ook zijn als onze gedanken. Niet? We kunnen daar nog niet zijn. Ja, go die gedanken. Zo, dan ga ik de vrouw. Voor ons, voor jou, te even denken. Leefst du met die broeder en die zuster en een geest? Of leefst du in een zin? Wat heeft die en mij in de gemeenschap? Ik geloof dat de vriend die speelt van jou een game en zeer veel kerken en zeer veel gemeenten waar die lied top zijn en zich goed veilig doen en dem dat ze alle in een zin zijn en op het geestlich niet top zijn. Dat is de grote hiervoor. Wo sind wir verbunden? Sind wir in ein Sinn verbunden oder in ein Geist? Das ist ein Punkt von würdig für Gott zu stehen. Und für mich ist das wichtig geworden aus dem Prediger oder aus dem Vorder, dass ich nicht würde, aber einmal lehre, dass wir wel in ein Sinn top leben
En dan dat missen en een geest op te leven. Dank voor jullie antwoorden. Geestlich, hij zegt, wandelt würdig dem Evangelium Christi. Nou, is toen kommen, wanneer je wordt kijken, so, wanneer je wordt lezen, tussen 2 Kommas viermal schafft, dat we dat uitloten doen, dat dat niet de Meinung ändert. So, de 27. Vers, wo ich das lezen. Wandelt nur würdig dem Evangelium Christi, stehet in einem Geist und einer Seele und samt uns kämpft für den Glauben des Evangeliums. Mich hat das interessiert, de Messe te studeren. Daar is nog veel meer bij als wat we van jou worden moet kijken. Maar wanneer je het eerste kapitel am Anfang nemen gaan, wanneer je aan Philipper denkt, ik we denken meestal zo, oh ja, Philipper, dat is een fijne brief. You know, because Philipper is een brief van Paulus, die brief hoe weinig uitgebeterd durft worden. Daar heb je geloof en een beetje gezegd, hoe ze dat zullen doen. Want soms van deze andere brief wat hij schrijft, dat is te hier, weer grote problemen in het joy. En Philipper hield zich dat niet deed was. Wenn je mal kijken dan, het zegt in 3. Vers, zegt hij, ik danke meinen Gott, so oft ich euer gedenke, hielt zich uit. Wat am sie dankbaarheid beweegt, hij zegt hier in 5. Vers, über eure Gemeinschaft am Evangelium vom ersten Tage an bisher. Deze joy, they spend Gemeinschaft am Evangelium. En zo, als ik denk, wat voor jou ans tekst is, hij wil hebben dat ze zullen stonen en einen Geist en eine Seil. Trägt nur unsere Frau, was ist der Unterschied von einem Geist oder einem Seil zu leben? Und der Antwort wieder fein. Tim ein Geist zu leben, brauchst du, dass du was Gemeinschaft hast im Evangelium. Wir können allmählich in ein Geist leben, wenn wir nicht Gemeinschaft haben im Evangelium. Because der Geist ist Nahrung kommt aus dem Evangelium. En zo, mij interesseert dat hij eerst inloven deed, dat zij de gemeenschap im Evangelium hebben, en dan zegt ze zal eines Geistes zijn. So wie haar vielleicht de Frau, wat wordt gemeenschap im Geist zijn, oder wat is eines Geistes? Ik had het lang terug in mijn leven, ik had deze ervaring met mij helemaal gemaakt, aber du trafst die met een vreemde mens. Never is zijn en je vangt een gemeenschap te hebben. Dat was de meest goed aan. Let's say, du fangst an een geestliche Partner te. Wanneer ik niet direct nur am Busch zeugen, aber du versuchst de vertaal een geestliche Leben in te leiden. Laat het zijn, du deelst een ervaring met wat du hast beleefd, oder du vertaalst wat van God. Dan fällt dat. Sei auf einmal, oh, nu zijn we op een verschillende stich. Dit is het eind van de vertaal. We worden niet weer vertalen in dit thema. Dit is de derde. Voor het tweede, we leven in een verschillende, dat is niet een geistliche Gemeinschaft. Oder omgedraaid, du redest wat van die Gott en als vielleicht de man beziet, wem du zet is op een jet, oder een airport, oder bij de arbeid, we hebben een ganz vreemde persoon en du kannst voor het tweede, oh, nu zijn we op eenzelfde boot. Nu hebben we ons fijn wat in houden. Ik leef je weten van wat ik reed. Ik had het betracht van andere mensen. En dat heeft me geïnteresseerd. Heeft me manchmal treurig gemaakt te zijn. Maar wat dat te zijn is, dat je hast een vreemde persoon. En dan hast vielleicht nog een schoof bekende mensen. En dan we ons langzaam kennenleren, dan wordt bij mij aan deze vreemde persoon, dat is, zal ik zeggen, een ongeestelijke persoon. Die wordt deze vertaal hebben, dat tweede, dat is niet diep geestelijk leven. En wat mij dan heeft manchmal treurig gemaakt is, te zijn, waar we eenmaal een poststek van die wat zich van de geestelijke talen, zich bij iemand kunnen fijn verbinden met deze persoon, because we reden dezelfde spraak. En dat is een true ding, because dat is niet geestliche Gemeinschaft. Dus waarschijnlijk, dat valt zich immer rein, because we gleichen dezelfde soort jokes, we gleichen dezelfde soort loze vertaal, dat brengt mensen zeer leicht toe. Ik had het op youth rallies manchmal gezegd, dat wanneer een Jugendliche een rebellische instelling levert, dan brukst du dem gleich sagen,
dat Jana dort dat ook. Die vingen zich meest goed stoot. En zo onze innerlijke, wer wie innerlich sind, dat denkt zich top, maar zes wer ook zo stoot is. Dat verzelt, het meest verzelt. Ik geloof je weet waarvan ik reed. So, wir haben uns wieder ein bisschen hineinkijken. So, was wird das sein, was er sagt, steht in einem Geist. Sind wir da? Wie Frau uns die Frau nu, sind wir da? Wo sind wir? Zie ik op laatste persoon, wanneer ik op Kaffeedesk kom stonen, oder wanneer ik in een vertaling kom, dat dan moet onze Erholung ontvangen, zes wat te zijn als geestlich, omdat het werkelijk fijn rollen deed. Zie ik zo'n persoon, best du zo'n persoon? Wo moet Ramadie vertaald, oder wo moet Ramamie vertaald, dat we werkelijk opleven en vangen om met te reden. You know, we zijn alle samen. En dit is een wichtige vrouw. Wat moet het thema Ramadie zijn dat het bedoeld opleverd is. En dat zegt me in die lange ding, wat in mijn leven is. In het tweede kapitel, de eerste vers. Da sagt Paulus dit. Ist nun bei euch Ermahnung in Christo, ist Trost der Liebe, ist Gemeinschaft des Geistes. Mag je dat? Gemeinschaft des Geistes. Het is het einzige Mal in de Bibel wat krijgt de weer dat taub zijn. Ist herzliche Liebe und Barmherzigkeit. We hebben deze vier dingen wat hij opnamen. Ermahnung in Christo, Trost der Liebe, Gemeinschaft des Geistes, herzliche Liebe und Barmherzigkeit. We hebben ons de verdeling best bekijken. Leven nu en deze dingen. You know, bless us de brief ook. Ermahnung in Christo, wat meint dat? Okay? Ermahnung, dat woord is een ding, dat is ook waar als een woord wat we in onze Plautdietsch spreken. Weinig had het helemaal brokken doen, so wenn die oorzaak haakt, dat woord lang niet kan verstaan wat het meint dat. Ermahnung, dat meint motor spreken. Dat meint niet vermonen, dat meint de nächste motor spreken. Dat ving je mij eenmaal in mijn Hochdietsche spreek. Ermahnet euch untereinander. Wie soll uns an sich Motor sprechen? Und so hier sagt er nu über Ermahnung in Christo. Kann ich die, oder kannst du somebody else, kannst du den Motor sprechen in Christus? Jet die Motor te spreken, oder jet mij Motor te spreken in Christus, als de vrouw. Because dit eines Geistes, oder ich soll vielleicht sagen, im Geist te leven, dat meint, dat du en ik spreken ons om zich in Christus Motor. En zo ik zie een groot probleem. En du komt naar mij en zegt, you know, du sprakst mijn motto in Christus. Met dem dat du mij op gedanken brengt is, dat Christus is ook in die probleem. Of dat Christus heeft een wijs, daar is told, daar is te gaan. Allemaal wat ik meen te zeggen is, dat du komt naar mij en du brengt Christus en mijn gedanken in. En dat geeft mij moed. Dat is Ermahnung in Christus. Hast du mal beleefd, wanneer du Mensch versucht, motor te spreken, en du wirst da gaan en zeggen, irgendwas in de lijn van God heeft een weg voor die, oder Christus is in die, met die, en deze leeuw wo du bist in een zware tijd bent, en dat je die niet goed, maar Christus is graag hier. Hast du mal beleefd, dat mensen, wanneer ze dat niet graag zeggen, maar du kriegst het te veel, hast dich nach onder troost voor mij, like, dit helpt me nog niet. Ik had het beleefd. Einige mensen, je hebt niet in Christus te ermonen, wenn ze leven door niet ben. Zo dan moet ik vielleicht naar dem gaan en zeggen, oh, dat wordt nog wat een ander tijd geven. You know what? Een paar jaar weer best uit dit probleem buiten. Oder nächstes Jahr heeft er vielleicht wat een betere aard. Oder wat immer het probleem is. Oder een dag best wat een gezond geworden. Alles ook fijne rood. Zij fijne rood. En dat heeft dan zoek nog moed. Maar dat is niet rood. Dat is niet Ermahnung in Christus. So we spreken ons motto, dat de tijdelijke dingen rommen ons, worden schließlich nog maar naar ons gevallen gaan, en dan wordt het een betere tijd. Als Christen hebben we dat verreis, en zullen ons ermonen in Christus, best u en die probleem glücklich.
En waar we ons laten motorspreken en Christus. Dat is het één ding. Een ander ding wat aan Christus ermanen is, dat we onze gedanken naar Christus draaien. Problemen die schijnen ons algemeen onze gedanken naar dat probleem te draaien, naar onszelf, oder en we van Christus weg. Dat is de fijn in je dag. Die gedanken van Christus weg te draaien. Ze doen echt stonden en een groot probleem. En dat probleem is, dat is waarheid, dat is niet bloß wat uitgedacht, dat is werkelijk een probleem. En we worden bij ons bedacht met het probleem waar we bijna zijn en we kunnen ons echt niet meer denken. En we bruggen dat someone onze gedanken naar Christus draait. Ermahnung in Christus. Es troost der Liebe, dat is het tweede ding. Es troost der Liebe, door begint. Zegt Paulus. Van wat redt hij hier? Ik heb ons zich troosten en deze lijf. En de lijf van Christus te die. Als mij en die dat een troost. Nou, ik wil oprecht zijn. Ik zie niet een persoon wat door veel alle soorten video en schwierigheden in mijn leven gegaan is. Dat leven is meer of weniger, dat is een leichte leven geweest voor ons. We worden vielleicht gerne zeggen, oh ja, veel schwerer geweest. Maar wat ik wil zeggen is, veel mensen gaan door de veel zwaardere tijd door als wat ik weet. En zo, wie weten maar wat we beleefd hebben. Wat ik wil zeggen is, in deze tijd, wanneer we in een zware tijd zijn, because we moeten denken, de Philistische Jood, die stond in vervolging. Some van hen worden doodgemaakt, because ze aan Christus geloofden. In deze tijd, waar het zwaar is troost der Liebe. Dat Jezus in een leven, geeft ons een troost. Wanneer een mens je troost is, dan is hij tevreden. Dus een kleine kind. Wanneer een kleine kind een bijspel, een kleine kind, dat krijgt een angst. Ik heb ooit gezegd, dat krijgt een angst. En de mom, de dad, of een van je zusters komt toe aan. En het geeft het kind troost. Dan wordt het kind geloten. En dan wanneer het kind geloten is, dan functioneert het kind wel ganz fijn. Maar zolang het kind in deze angst leeft, dan kost het kind niet wat zeggen, die kost het niet wat bijbrengen, because het leeft in angst. Maar ze vinden dat in deze troost leeft, dan is alles goed. Troost der Liebe, dat Christus in de leven, te mij en die zijn troost is dat geven, dat we ons in deze leven geloten voelen. En de maat van ons probleem, en de maat van de tijd we bijna zijn, is dat door. Er hol ik aan. En waar ook zo'n kind wat zich gruwelen deed, waar die niks kost met aanvangen. En ik hol dus daar aan. En ik zorg voor, ik reem, dat is wat de vriend wordt lijken van wie duiden. We hebben in this geist leven. En dan het eerste is, gemeenschap des geistes. Ik lees dit hier. Dat is waar je eerst wel een beetje van reden deed. Ik geloof dat is een van de zeer wichtige dingen, wat van de eerste dag in onze kerk, wat de vriend wel waarneemt. Ik vind dat in mijn leven, zoveel mal, ik spazier met een broeder, wat ook gläubig is, of met een lied wat gläubig zijn. We kunnen stundenlang spazieren en weinig oder keine gemeenschap im geest hebben. Je hebt zo schijn vertalen van de arbeid, van het geld, van de tijdelijke dingen. Het is gewoon wat aardigste wat we reden dan. Maar de gemeenschap im geest, er is something in mij en die binnen, oder rammen aan zal ik zeggen, wat dat verziekt ver te bieden, dat u en ik niet worden gemeenschap im geest hebben. Red wel van alle soorten dingen. Maar zolang we niet gemeenschap im geest hebben. Dat is één ding. Maar het andere ding is, je door gemeenschap im geest te hebben met mij en die. Keine mensen met ons een geestelijke vertaal krijgen. Oder moet hij dan alleen reden en ik zie bestel, because ik zie niet bekend met dit. Ik zie vreemd, ik vind me vreemd. Dat zijn twee verschillende dingen. Maar dat eerste, dat we woede gemeenschap im geest hebben. Wanneer en ik komen wat doorkomen, dat we ons geestelijke tussen doen, lieve broeders en zusters, dan werden we in ons kunnen door something anders.
Irgendwo brennt was nicht, wo das soll brennen. Gemeinschaft im Geist. Weet u en ik, wo ons broeder dat jet en geestelijke leven is, dat het jet, noordem dat we vertaald hebben. Oder weet ik plus al de irdische dingen van hem, oder hij van mij. Es Gemeinschaft im Geist. Morgen du en ik, wanneer we met ons, we hebben het eerst wie spazieren doen. Dat durft niet unbedingt dat het nu plaatselijk, wanneer we vertalen doen, wanneer we Janem hebben bereist, dat we voets voor morgen. Maar während we spazieren doen, dan merk ik dat Jana de veld zich op dezelfde steed op waar ik doe. En dat is bij Christus. You know, dat is wat de grote zegen uitkomt in de gemeenschap des Geistes. Dat is, wanneer du een vreemde mens bent voor mij, maar ik wil meestal aan dat du veld die op dezelfde steed op was wat ik doe. We nemen hetzelfde woord en we vallen ons bij hetzelfde woord op. En daarin had u en ik vandaag hier om Plautdietsch, wo immer wir uns treffen, haben wir wat te vertalen in der 40 nu. Eines Geistes. Gemeinschaft des Geistes. Du hast een connection. Wie weet, glaube ich, alle worden het schaffen heeft, want wie nu de vreemde, sommigen van jullie zijn hier vandaag vreemd, een beetje vreemd. En je zijn hier, je wordt bij mij. Dat is een lied, die heeft kracht zo'n beleefd als je hebt. Laat het zijn wat het is. Maar die heeft kracht zo'n ding beleefd als je hebt. Een beetje zware ding, en die heeft kracht hetzelfde beleefd. En je wordt bij hem aan. Voets valt zich het beste bekend. Maar dit im Geist is, dan is het een grote zegen ben. Gemeinschaft des Geistes. Herzliche Liebe und Barmherzigkeit. Dat vierde ding im eerste vers. En de eerste vers heeft plus een komma, dat je plus wieder. Aber de herzliche Liebe und Barmherzigkeit. Es ist wirklich das Leib. Een Leib uit een die met je hoort. Dit is wat al aan de vrucht. Es door de Leib, wanneer ik hier door mijn broeder en mijn zuster en Ramami, die is een schicksal. Wat voor een instelling nemen du en ik? Neem ik de instelling met mijn vriend open, wie Hans met Damen, you know, dat is met die. En dat is bekend, dat is bloos die persoon. En we zijn alle bekend, over dem, wat we belagen, over dem, you know. Ik geloof, je weet van wat ik red. Es de herzliches Erbarmen, Liebe und Barmherzigkeit. Van de eerste dag worden veel goden worden verlaatst. En dem, wat du en ik, vielleicht ram am Plautdietsch, over een persoon zijn. We hebben ons op eens zelfs brieven hier en dit. Wat rede ik over de nächste persoon? Is dat herzliches Erbarmen? Is dat Liebe und herzliches Erbarmen? Dit moet een pot zijn van een geist te leven. Niet? Hoe lang kunnen du en ik werkelijk geestelijk opgeveld zijn en over de persoon negatieve doel aan het over irgendwem reden? Dat zijn twee dingen wat niet top gaan. Dat doen we niet. We verzekeren manchmal en dan is het een confidence. Dan veel ons nog manchmal verpleuren voor wat ik er heb gezegd heb. We warnen ons dat aan dat het schaffen is. Lieve geschwister, we hebben ons en dit is zich aan brief. Zie ik die wat würdig voor God leven is. Wandel ik würdig im Evangelium, zoals Paulus gezegd. Wandel würdig in het Evangelium Christi. Best du bekend als de persoon dat wanneer het eenmaal uitlezen heeft, de timer in somebody vangt aan spoos te merken oder zich dom te hebben over de persoon wat vielleicht niet in dem krans is, maar wat over irgendwem wat verrechtelijk redt. Zijn u en ik bekend als personen wat dan worden opstaan en zeggen, hey, dit is niet goed. Oder draaien de timer terug waren in een positieve lijn in. Oder zijn we bekend van die wat dan ook metmerken en metlachen doen. Zijn we würdig in ons wandel? Wandelen we würdig? Deze vier dingen heb ik in eerste vers. Hoe erreichen we deze? You know, ik weet, onder de vrouw, iedereen van ons die wordt de hand opheven en zeggen, ja, ik wens, ik ga ook een würdige wandel voor God in het evangelium. Hoe kom ik doorheen? We weer eerst op deze vers, we betreden met hem vers. De 5e vers in het eerste kapitel. Über eure Gemeinschaft und ich danke meinem Gott, Vers 3, ich danke meinem Gott, so oft ich eure gedenke, über eure Gemeinschaft im Evangelium vom ersten Tage an bisher. Ich gleich das Vers.
You know what? Manchmal wat je zegt, dat is te horen wanneer jij mensen redt, dat die spenden veel tijd in de Bijbel. Dat is dus te horen. En ik geloof dat is reis, ik geloof dat is veel te horen. Aber de gemeenschap en evangelium, dat merkt ons dat we würdig zijn of aan wandelen. Want du en ik weinig, te weinig, zeer weinig gemeenschap en evangelium willen vleien, because ons dat niet interesseert, we doen dat niet. You know, dat is een van de grootste oorzaken, of een van de grootste dingen wat ons tot handleiden, dat we worden onwürdig voor Christus ontvangen te wandelen en we worden een pot van het ongeest. Hij zegt in 6. vers, und bin derselben, in dit 6. vers, dem gleich ich ab ernst, ich bin derselben in guter Zuversicht, wat, dass der in euch angefangen hat, das gute Werk. Das ist gute Dinge, wat angefangen en junt. Das wird Anfang. Der wird es auch vollführen bis an den Tag Jesu Christi. Wohin sagt Paulus, ich finde mich ganz okay, dat wat al angefangen hat von junt, dat wat plus beter wordt. Lieber Torhörcher, können du und ich uns das auch um sich annehmen, oder können wir das um sich dann sagen, oh ja, ich sehe ganz anders aus. Ja, wir sind noch nicht perfekt, aber das, was die angefangen haben, das wird beter worden. Ich kann die aus der Person, das wird beter worden wie die. Wohin? Wenn das Gemeinschaft im Evangelium. Da wird Gemeinschaft gepflegt im Evangelium, das ist der Vers verder. Über eure Gemeinschaft im Evangelium. Liebe Zuhörer, wir uns brieven, wir uns ermahnen in Christus. Das ist ab ernst en wundervolle Tag. Mocht Gott jullie alle reklich zijn.